allemaal en welkom bij een nieuwe vlog hier op It's Ultrex, de enige echte. Het is woensdag vandaag en de week is weer door midden. En ik heb vandaag weer gewerkt. En morgen heb ik weer cursus. En dan zitten we alweer op de donderdag. En dan hoef ik daarna nog maar één dagje. En dan is het alweer weekend gelukkig. Ja, een weekend waar het weer slecht weer wordt. Ik was eigenlijk van plan om met Kevin, Joost en Ramon een soort berenvlucht, berenjacht, een bomenjacht. Want wij hebben de naam veranderd. Bij ons heet het bomenvlucht, bomenjacht. Om dat te gaan doen. Maar het schijnt van het weekend heel erg slecht weer te worden. Dus ik weet nog niet of dat het doorgaat, helaas. Ja, we waren eigenlijk van plan om dat deze week op te nemen, of dit weekend op te nemen. Maar helaas gaat het, denk ik, het weer gaat roet in het eten gooien. Verschrikkelijk balen, verschrikkelijk jammer, want we hebben er echt ontzettend veel zin in. Om een bomenjacht op te nemen. Maar het zit er niet in. Waarschijnlijk door het slechte weer. Ja, ik zit lekker even te pulken aan mijn gordijn. Blijf van het gordijn af. Dus ja, dat is wel balen. Maar dan gaan we gewoon kijken of dat we het een weekendje later kunnen doen. Ja, voor de rest, ik ga zo even lekker hapje eten. De poesjes zijn er. En lekker, de kachel staat lekker warm aan. En ik heb nog een hele hoop editwerk. Dus ik moet vanavond niet in slaap vallen. Ik moet vanavond volop filmpjes. Ik moet vandaag volop filmpjes produceren. Juist, dat was het woord. Produceren. En ja, dat moet ik doen, want ik loop een beetje vreselijk achter. Ik zit nog steeds op zondag, zit ik nog steeds. En die moet ik nog nakijken. En die moet ik dan nog renderen. En dan heb ik nog maandag te doen, dinsdag te doen, deze vlog nog te doen. Dus ik moet een beetje inlopen, want ik loop weer verschrikkelijk achter de feiten aan. Nou, zal als goed is de zondagvlog, als de zondagvlog klaar is, worden de door de weekse vlogs worden toch al minder groot. Dus wat dat betreft heb ik dan wel wat minder werk daaraan. Dus ik hoop dat ik vanavond alvast een begin kan maken met volop de vlogs aan te maken, want ik loop echt verschrikkelijk achter. Ondanks alles, want ik heb gewoon een beetje weinig tijd, want ik wil die vlogs doen, maar ik wil ook vanavond nog een livestream van Grand Theft Auto 5 gaan doen. Dat wil ik toch ook gaan doen. Dus ik zit een beetje krap in de tijd allemaal. Het is allemaal een beetje krap, een beetje moeilijk. Maar ik wil eigenlijk ook vanavond nog wel even livestreamen. Daar heb ik wel zin in. En ja, ik hoop dat allemaal vanavond gaat lukken. In ieder geval die zondagvlog, als die maar klaar is, dan is het werk al een stuk minder. Dan ben ik al bijna alweer bij. Nou, ik ga even een hapje eten verder. En dan spreek ik jullie allemaal dadelijk weer. Ik hoop trouwens dat 12 december het wel een beetje goed weer is. Maar dat gaan we wel zien. Ja, en voor de bomenjacht, bomenvlucht gaan we dus een nieuwe datum prikken. Nou, ik spreek jullie dadelijk weer als ik weer terug ben van het eten. En dan, ja, dan spreek ik jullie dadelijk weer allemaal, hè. Tot zo. Bye. Zo. En, zo. Het is inmiddels 7:30 en ik ben weer thuis. En ik ga dadelijk over een uurtje ga ik even Grand Theft Auto 5 livestreamen. Nou, voor de rest heb ik een beetje boeien met PostNL. PostNL die moet een pakketje brengen. En ja, die komen maar niet. Er schijnt storing geweest te zijn. En zo'n storing duurt gewoon lekker 2 dagen. Dus heel Nederland is nu op zijn pakketjes aan het wachten. Die van mij die is net bij de leverancier, of net bij de postleverancier. Afgedropt.
En ik ben nu al een week aan het wachten en hij is er nog niet. Ik word er dood en doodziek van. Ik heb via Twitter al posten geïnformeerd wanneer ze nou eens een keertje opschieten. En als je dan in de pauze ook nog eens een keer een PostNL-wagen ziet die 2,5 uur op dezelfde plek blijft staan, dan denk je toch van man, waar ben je nou mee bezig? Ik wou dat de KPN, dat je vroeger nog de ouderwetse bezorgdienst had. Dat was een stuk beter dan die moderne prutsers die er tegenwoordig lopen. Ik word er helemaal scheidsziek van dat PostNL. Ja, en dan krijg je nog traceerdingen erbij. Oh, dat is zo makkelijk. Kan je precies zien waar je pakketje is. Nou, bij Joost is ook op een pakketje aan het wachten. Staat hij al 2 dagen staat hij op bezorgen. Dus met andere woorden, zijn ze 2 dagen door Nederland aan het crossen met zijn pakkie. Als je de bezorgdienst, de track and trace mag geloven. Schandalig, echt. Ik heb er geen goed woord voor over voor dat bedrijf. Nou, ik heb inmiddels even de computer aangezet. En ik ga het editen, jongens. Ik ga nog even een uurtje editen. Want dat is echt nodig. Want ik loop veel te ver achter, zoals ik al verleden keer al zei. En ik ga nu even editen. Ik ben ook een beetje verkouden. Kouden weer doet echt. Ja, tuurlijk. Dat wachtwoord is weer niet goed. Ja, sure, Hendrik. Is goed, Hendrik. Goed zo. Nou, dat tenminste wel. Dus, nou, ik ga nog eventjes rotzooien hier. En dan spreek ik jullie allemaal dadelijk weer. Tot zo. Zo, en het is inmiddels de andere dag alweer. Ja, ik ben weer in slaap gevallen. Het is weer zover. 2 avonden achter elkaar. Maar helaas is het niet anders. Ik had gisteren nog heel even op Skype gezeten, maar er was verder niemand. Alleen een beetje vervelend gezeur. En ja, ik heb nog een uurtje Grand Theft Auto gespeeld, maar er was ook helemaal niemand meer. Geen één iemand had even zin om te livestreamen. Dus het was een minuut of 57, 56 minuten. En toen was ik het zat, heb ik hem lekker uitgegooid. Ja, ik ga niet voor weinig mensen zo'n hele livestream 2 uur lang doen. Dat zie ik niet zitten. En alleen is 2 uur bijna niet vol te houden. Laat staan 12 uur of 24 uur. Dus wat dat betreft heb ik hem gewoon na een klein uurtje uitgezet. En was ik het wel weer zat. Nou, ik ga verder mijn spullen even pakken. Ik ga zo naar mijn werk toe. Ik heb weer cursus vandaag. En ja, dat moet ook gebeuren. Ik moet nog dit uitpakken. Dat heb ik ook nog niet gedaan. En dan ga ik de poes even eten geven. En dan ga ik weer naar mijn werk toe. Dat moet ook weer gebeuren. De centjes moeten weer verdiend worden. Ik moet even 2 zakjes van de gourmet hebben. Deze dus. En dan ga ik eventjes de kat eten geven. Ik zal het even een schoonbakje doen. Zo. Ga ik even de gourmet doen. Zo. Dan moet ik ze nog even eten, dan moet ik ze nog even drinken geven daarna. Dan geef ik ze altijd een stokje. Dat zijn eigenlijk de ochtendbezigheden voordat ik naar mijn werk ga. Mijn brood heb ik al gesmeerd. Dat doe ik ook altijd. Ik smeer altijd 4 boterhammen. En van die 4 boterhammen eet ik er eentje op. Ik neem er 3 mee. En dan ja, een stukje fruit meenemen, cola neem ik mee. Pak ik mijn tas in, kleed mijn eigen om. De katten moeten dan verzorgd worden.
Zo, kijk. En zie je. Hoppakee. Nou, even drinken, eventjes bijvullen. Twee bakken water. Vanmiddag ga ik ook nog eten bij Laplace. Met de begeleiding. Dat is een uitje. Eén keer in de maand hebben we een uitje. Dat is wel gezellig. Dit keer gaan we soep eten bij Laplace. Dus ik ben reuze benieuwd. Zo. En dan wil ik een beetje op tijd weggaan. Dan ben ik een keertje lekker vroeg om mijn werk. Dat vind ik ook wel eens lekker. Hoef je niet zo te haasten. Ben je lekker op tijd. Dus ik wou... Ik ben lekker vroeg. Dus ik wil eigenlijk van die tijd gebruik maken om lekker een keertje vroeg naar mijn werk te gaan. Dat is alleen maar beter. Ik kan ook lekker op mijn gemakkie naar mijn werk toe. Dan ben ik lekker vroeg daar zo. Dat is allemaal... Dat vind ik allemaal perfect. Zo, even de kachel alvast uitgezet. Dus vandaag. Nou, ik ga dan bij deze ga ik hem ook afsluiten voor vandaag. En eigenlijk voor gisteren, maar het is vandaag. Ik ga hem afsluiten. Ik bedank jullie allemaal voor het kijken naar deze vlog. Ik zou zeggen, vonden jullie deze vlog leuk? Doe even het blauwe duimpje de lucht in. Druk even op het knopje abonneren. Als je dat nog niet gedaan hebt. En druk op het belletje. Worden jullie op de hoogte gehouden van wanneer er een nieuwe video of livestream bezig is. Of online staat. Nou, iedereen de groetjes van deze kant. En ik spreek jullie allemaal morgen weer. En skabedi, skabedoe, skabedabedoe.